Het ministerie van Justitie en Politie is bezig met het treffen van korte en lange termijn maatregelen om de verkeersveiligheid te garanderen. Minister Kenneth Amoxie erkende bij de laatst gehouden openbare vergadering dat bijvoorbeeld bromfietsers zonder koplampen en onder invloed van alcohol rijden en de verkeersveiligheid in gevaar brengen. De bewindsman geeft mee dat er op korte termijn een actieplan geformuleerd zal worden. Waarbij door de afdeling verkeers van het Korps Politie Suriname intensievere verkeerscontrole worden uitgevoerd op met name het rijden zonder rijbewijs, rijden door rood licht, rijden onder invloed van alcohol, rijden boven de maximum toegestaande snelheid, het gebruik van mobiele telefoon tijdens het rijden zonder seatbelt, gordel om, rijden zonder WA-verzekering en de vereiste keuring. De verkeersvoorlichting zal verder worden geïntensiveerd middels gebruikmaking van gedigitaliseerde verkeerseducatie. Minister Amoxie zegt ook dat de achterstanden in het geven van rijbewijzen zal worden ingelopen in het belang van een vlotte controlegang. De bewindsman geeft ook mee dat met meerdere instanties gewerkt zal worden om de uitdagingen van verkeersveiligheid aan te gaan.